aflevering 94, Leon's Winementaries. Onze derde afspraak in de serie Nederlandse wijnmakers in Frankrijk was van ons op bekend terrein. In het dorp Prusilly, in de heuvels bij Juliana, waar vrienden van ons een huis hebben, ontmoeten we Dick Remmerswaal. Enkele jaren geleden kocht Dick hier een huis met wijngaard op een fantastisch mooie locatie. En hoewel Dick het wijnmaken uitbesteedt aan zijn buurman, verdient hij toch een plek in deze serie. Vooral ook omdat hij zich enorm sterk maakt voor het promoten van de regio en de wijnen hier in Nederland. We vroegen hem in zijn proeflokaal in Wassenaar, waar hij elke maand wel een proeverij organiseert, van waar die liefde voor de Beaujolais. Nou, dat zal ik je vertellen, Leon. Dat als jonge vent was ik al gek op de, moet ik echt zeggen, gek op de Beaujolais Primeur. En toen hebben we op onze bruiloft in 79 hebben we Brouilly gedronken, omdat ik dacht, ja, dan moeten we ook een cru Beaujolais drinken als er iets echt bijzonders gebeurt. Dus ja, de streek stond altijd al bij mij een hoog vaandel, zal ik maar zeggen. Na heel veel vakantie in Frankrijk, jaar in jaar uit, hebben we uiteindelijk gezegd van nou, we moeten toch eens gaan kijken of we daar niet een leuk huisje kunnen vinden om voor de oude dag of anderszins voor vakantie. Uiteindelijk zijn we gaan zoeken naar een huis in die streek omdat het ons bijzonder aantrok. Het heuvelachtige, het lieflijke met de dalen, valleien, de mooie wijngaarden. En we hebben gezocht in de ronde en uiteindelijk toch op eigen kracht dit huis gevonden, zeg maar, in de Juliana-streek. Met een uitzicht, nou ja, het kan gewoon niet mooier. En hetzelfde jaar ook de wijngaard daarnaast gekocht. In 2009 hadden we onze eerste eigen wijn, een cru Beaujolais Julianas. 2009, zoals je ziet, zonder capsule. Dat houdt in, het is gebotteld voor eigen gebruik. We mogen dat niet verkopen. De mensen die het proeven, die zeggen dan toch van jeetje, kunnen we dat niet kopen? Nee, nee, dat kan niet, dat mag ik niet verkopen. Ik mag het weggeven, ik mag het opdrinken met familie en vrienden. Toen is het idee geboren om met Marcel, die ik al langer kende, in contact te komen opnieuw en te zeggen van joh, zullen we niet de wijn van de buren en jouw wijn, maar ook van de hele streek, vooral de cru uit de streek, meer bekendheid gaan geven in Nederland? Want dat is echt nodig. De meeste mensen kennen alleen de primeur. En die andere wijnen die hier vandaan komen, de cru met name, dat is zulke mooie wijn. Dat moeten we in een breder verband in Nederland bekend gaan maken en aan de man brengen. En we zijn dan een Franse BV gestart onder de naam Mardi Brousseau. Waarbij we alle cru Beaujolais permanent voorraad hebben op eigen etiket. De eerste gesprekken voor die samenwerking was in het topjaar 2009. Marcel vertelde ons dat hij eigenlijk al wijnboer is sinds dat hij als kleine jongen zijn vader hielp in de wijngaarden. En dat tijdens deze lange carrière 2009 voor hem het beste jaar ooit was. Ik denk dat 2009 was superieur. 2009. J'ai dit déjà à lui, le Beaujolais village de 2009, c'était extraordinaire. 2009, c'était le millésime, le mieux que j'ai connu en... Omdat Marcel zelf alleen wijngaarden in Morgon, Moulin-en-Vin en in het Beaujolais Village gebied heeft, kopen Marcel en Dick na strenge selectie wijnen in bij kleine collega wijnboeren om het complete gamma aan te kunnen bieden. Zo kopen we ook de flessen bij die andere wijnboeren. Dus we kopen gedeelte hier bij Marcel. Maar de wijnen zoals ze hier liggen, met de kurk erop, naakte flessen, surpeel, zo kopen we dat ook bij die wijnboeren. En hier komt onze etiket erop en de capsule. In de kelder, tijdens het proeven van een geweldige Beaujolais Lancier Rosé, leerden we wat nieuws. En dat vindt elke wino leuk. We proefden namelijk een rosé uit 2011. En omdat het al augustus 2013 was, vond ik dat op zijn minst opmerkelijk. Vooral toen ik hoorde dat die pas net gebotteld was. Rosé wordt toch altijd het voorjaar direct naar de oogst gebotteld en zo jong mogelijk gedronken? Marcel vertelde dat deze dus pas een jaar later gebotteld was, eigenlijk gelijktijdig met de rosé van 2012. Nu had hij helemaal mijn aandacht en werd ik nieuwsgierig hoe dat nu mogelijk was. Marcel legde uit. De malolactische gisting, ofwel de tweede gisting, volgt normaal gesproken een paar maanden na de alcoholische gisting. Maar die van jaargang 2011 was pas klaar gelijktijdig met die van 2012. Quand les 2012 se sont faits. Toen ik hem verbaasd vroeg hoe dat nou kan, antwoordde hij simpel, dat is de natuur. Hij vertelde dat hij de malolactische gisting ook kunstmatig had kunnen doen starten, maar dat hij liever de natuur zijn gang laat gaan. Een man naar mijn hart. Ik vroeg hem of de kans op oxidatie dan niet aanwezig was, want de wijn had nu een jaar langer op tank gelegen. Non, tant que les fermentations malolactiques
Nee, verzekerde hij. Als de malolactische gisting niet start, heeft het most nog een zeer hoog zuur en dan is er geen risico op oxidatie. Kijk, dat is nou het leuke van het bezoeken van wijnbedrijven. Je steekt er altijd wat van op. Als u zelf in de Beaujolais bent, raad ik u een bezoek van harte aan. U kunt zelfs op het domein blijven slapen. Marcel en zijn vrouw Agnès hebben twee comfortabele chambre d'hôtes met een prachtig uitzicht op de wijngaarden. Om de wijnen te keuren hoeft u overigens niet helemaal de reis te maken, want die zijn ook hier in Wassenaar te proeven. Check de website voor data of bestel de wijnen gewoon direct online. Ze zijn stuk voor stuk van hoge kwaliteit en scherp geprijsd. Dank voor het kijken, de groeten ook van Dick. Ciao!